Noem het maar de grote voorjaarsschoonmaak. Ja, daar hebben we altijd een hele mooie grote groep vrijwilligers die ons dan een dag komen helpen om zoveel mogelijk zwerfafval uit het Lauwersmeer te verwijderen. Wij doen een oproep altijd. We nodigen mensen uit in het voorjaar. Gebieden met de meeste vervuiling, die gaan we vandaag aanpakken. We lopen nog even een stukje verder het gebiedje in hier. TV's daarachterin. Neem ook hun tv'tje mee. Het is toch ongelooflijk als je ziet hoeveel rommel hier ligt. Echt waar. Nou, het meeste is toch het karakteristieke zwerfafval. Plastic zakjes, verpakkingjes van koekjes, petflesjes, blikjes. Zo kom je hier del en leidt er niks. En je komt een uur later weer del en dan leidt er samen in 4 vuilniszakken. Wat erin zit is gescheiden. Wat bezielt nou een meisje om dat thuis te scheiden, om met het milieu bezig te wezen, om ze vervolgens hier in de natuur te dumpen? Nee, dit is dus net een incident, dit gebeurt wekelijks. In principe ben we dan heel nieuwsgierig naar waar dit hier nou dumpt had. Waar kent iemand die zo'n stofje gediend had of een jasje? Waar kent iemand die een nieuwe printer kocht had en werd voorheen een oude printer stier? We hebben nu een stuk van de surfplank gevonden. Ja. En het andere stuk ligt er verder. Autobanden, stootwielen van boten, hele banken. De deelnemers zijn in het veld, die verzameltafel doen dat in vuilniszakken. Nou, die worden naar het verzamelpunt gebracht. Dan gaat het allemaal in een grote container en de gemeente voert dat dan af